Van mensen met een fysieke of verstandelijke beheiding is onpast zwembegeleiding van groot belang. Maar krijgt daarvoor binnen te min vrijwilligers. Dit is echt een tekort. Ja, ik heb dus 4 die ik les geef. Ja, er zijn ook mensen 1 op 1. Maar als er eentje uitvalt, op vakantie gaat, ja, dan hebben we tekort. Dan moeten we schipperen, ja. En daarom werkt het zwembad te Kupe in Boetenpost geer met organisaties om daar verroring in te brengen. Joet hebben we de open avond hier in de Kupe en er zijn eigenlijk mensen die een beperking hebben of die een chronische ziekte hebben die echt graag willen zwemmen. Die willen echt graag weer meedoen. Dus het is altijd voor iedereen aangepast op zijn eigen manier. Elke week hier in het warme water, dat is voor mijn voeten het allerbeste. Maar ik heb nekacterose. Dat zat de wanden, heb ik deze op mijn nek. Want ik kan net op een buik zwemmen, want dan ga ik maar de honden onder water en dan, dat lukt dus net. Ik moet altijd op een reg. Maar verder, dit bevalt best hier in het warme water. Naast veilig en rustig zwemmen te kunnen er ook diploma's hellen worden. Welke diploma's hast u hier al hellen? Voor mij? Wie? Dat is een heel protje. Zoest ze opnemen kennen? A, B en D. Ze leert heel veel. Ja, ze doet heel veel. En ze begrijpt het, wat ik zeg. Ja, dat vind ik fantastisch. Ik heb er ook A, B en C. Heb ik haar leren zwemmen. En vies het leuk om hier te zwemmen? Ja. Heel leuk met deze mensen om te gaan. Ja, ik noem ze allemaal familie. Een van de oren-zwembegeleiders is Joukje Woltheusen. Ze had ook een speciale baan met een van haar zwemmaatjes. Ik zwem nu al 8 jaar met hem en hij is begint met 6 jaar. Hij was heel bang en hij ging in het oude zwembad nog. Dus stond er in het ondiepste hoekje en hij was net verder te gaan. We hebben heel tijd een stapje gegaan, eerst als krokodil en dan staren gewoon een stapje verder en elke keer in een stapje gegaan. En toen was er dat. We een week mooi aan het verwerken en toen zijn we langzaam opgebouwd. Intussen had het diploma A en we zijn nu er ook bezig voor diploma B. En zo wordt het leuk voor elken in het zwembad. En dat is wichtig. Zwemmen is eigenlijk goed voor je algehele fitheid. Het is ook een hele mooie manier als die even gewichtloos voelt. En op die manier kun je eigenlijk heel laagdrempelig bewegen. Het is een sport die bijna iedereen dwang kan.